Zit er eronder, jongens. Oeh, red ik er al spinnenweb. Lekker. Waar hebben we nog meer ballen? Wie durft? Dat is wel de durven al, hè? Dit krijgt trouwens net weer. Oh, het zit me zelfs in het hier. Boerenpriem, denk ik, hè? Ja, maar. Is dit niet mooi? Ja. Goedemorgen, mijn vlag. Goedemorgen. En naar je vlag. Dus morgen ik naar je papa. Dus morgen ik naar papa. Ilde mocht de knuffel maar naar Beppe en de stuiterslijmklaai. Toch? Ja, jongens. We hebben vanmorgen lekker rustig wandelen. Want Ilde had de hele nacht warm geweest. Die is weer helemaal verkouden, hè? Snot, kuchelje. Dus ja, hele... Ja, die net met mij. De hele nacht in de baan geweest. Dus zaken naar squallen. Verhatsen. Ja, want Gringo voelde het verloren, hè? En bij mij verhatsen zijn we. Hiekel een beetje tocht. Maar waar zijn we een beetje rustig gewoon. Ik geloof dat het nou wel een beetje is. In mijn kracht, hè? Ja. Ja, dus dat weer een heel dreig nachtje. Nou, ze had er net vol les van. Ik ben nou, ik ben aardig billet, zoals ik zei. Maar patsie, dikje, wat is dat wat? Heel veel vat. Heet dat heel veel vat? Zaken is dus een squallesket en jij kon werk. Ik heb gelukkig van jou niks specifieks op de planning, dus lekker maar Ildau. Waar gaat Mem heen? En Mem gaat jou nergens heen. Wat vind je daarvan? Net leuk? Wat woest je dan? Wat Mem voet? Oh, doe was het voor. Waar woest je heen dan? Tuurlijk, naar Beppe. Maar daar geef ik wel even heen. Want wie maakt de beestjes even niet aan? En even een bakje koffie bij Beppe doen. Is dat ook goed? Ja. Nou, shit, er is maar één goed plak en dat is bij Beppe. Jij maar wel? Vind je Beppe zijn leef? Ja. Ja. Beppe Sjoukjes excellent. Beppe Sjoukjes excellent, ja. Doe trefst het maar mijn sokkel. En opa. Doe trefst het maar mijn sokkel leven pakers, opa's en Beppes, hé. Jongen. Ja. Ja, bof konten. Nou, wij zullen dus even de beestjes doen en in een bakje doen. En die zeggen wel wat die brengt. Mami. Hey, pat van dikke. Ik zou zeggen, via dat abonneren en te liken. En ik neem je mute. Nou, een hele uur is. Ik ga het mandje mee, want we gaan eikens ophellen en ballen voor de geitjes. De poezendingen. Handdoeken voor in de camper. Die hiet nog steeds, maar meteen weer waarom. En een jas van jaren is juist gevierd. Nou, handvol. Hey, vetje. Kijk op. Hoi, gouden hondje. Ik denk op die knuffel, heel zat er die aan. Vindt hij echt wel leuk. Oeh, Jeske is een beetje chillen. Wat is dat? Jeske zei ik wel lekker ondacht. Gaan we daar aanspreken naar jouw horen, hè? Ja. Ja, een blokje om. Even koekjes aan. Ja. Nou, vetje. We hebben koffie hoor. En waar is het op scoort hoor? Zwerre. Zwerre, hè? Skotje, hè? Super schattig. En wat zei En Siep? Wat wie op, zei Siep. De heer wie op en de biks. Zullen we even naar je heer en biks voor de beestje? Ja. Ja, maar dat is wel scannen. Had ze niks te eten, hè? Dus wij zullen even om heer en biks. Hoedjes. Ik zeg skipjes, hè? Ja. Dat is schattig. En 12 skip. Maar iets meer. Deze skipjes hebben mooie wannen op een holletje. Is dat wel? En sugar ze net. Je lijkt hier achter de been. Hallo. Hier, hè? Koekoek. Dat is een grutte. Mooi weet, hè? Ja. Heel cute. Maar we eerst maar in een pakje heer gaat, denk ik. En die pak ze even achteruit, Henry. Ik heb er wat beter bij. Kijk, er zijn hier in Smit Illy. Zit er weer onder, jongens. Kan dit er nog bij? Dan ben we klaar. Brengen we dat bij de beestjes achter. Gaan we alles weg. Hier, huppatee. Zit oh. Ja, zit goed? Ja. Oké, gaan we weer op. Nee, hoes. Hoi, hoes. Hotsa. Zullen we op het knopje drukken? Drukst hem hier? Zo er meer? Ja, wel lekker. Wie maai je erin? Dum dum dum. Brum brum. Daar gaan we. Even achterom. Oeh, het werd wat smotsig hier. Tot wie het waar. Ik heb nog gekrekt. Wat is er? Nou, het werd al een beetje wierd in gas. Tot de Rijn is. Kijk, jij zie maar meer, hè? Nee. Hé, shit maar weer. Net vallen. Oeh, Jessa. Ze hals zit niet wat. Hallo. Nee, voer. Hé, we zitten achteruit. Ik heb hem toch uitpakken. Ik ga Australië.
Strie gaan ze wel, ja. Heavy op, hè? Ja. Ja, goeie. Hoe weet het met je? Hey, goeiedag, lieve schatten. Hallo. Nou jongens, en wie had 12 van de 3 knieën weg? Wie mag nog... Oeh, red ik er al spinnenweb. Lekker. Wie hebben weer 12? 1, 2. Wie mag nog 1 knietje maar bevangen, hè? Ik ben wel blij om, want nou, niks zonder het spul uitbrutsen is er ons in schuld. Dat is net leuk. Maar wie had 12 van de 3 weg? Dan ben we haast weg compleet. En ze liggen in de hand. Zit hier in het hakje, ik zeg het, ja. Tuurlijk, liet katje. Ja, ik ben al de appels. Hey, juist toe de ballen, dan zal ik de appeltjes even in stukjes snijden. Dan krijg ik al eerst een lekker stukje appeltje. Juist toe ballen. Hoe gaat het, ja? Ik ga zo zeggen, pak er wel een stukje af. Zie je? En als het net vertrouwd is, dan smiest het er maar in. Nog een neeën? Ja. Ja, maar. Zie je. Als kost er stukjes af, smiest het maar bij hun in het kampen. Ik ga appeltjes. Eerst een peer naar boet, anders krijgt hij niks. Kom maar hoor, zie je. Appeltje. Is er ook wel appeltjes? Knietje, maar ik appeltjes uit, denk ik. Zie je, kijk boven die meid. Pak gauw, jong. Zie je, jongens. Zie je, jongens. Ballen. Waar hebben we nog meer ballen? Wie durft? Dat is wel de durwal, hè? Oh, je haalt een heel stuk. Maar ik krijg de knietjes nog stukjes. Zo jongens. Lekker eten. En we hebben hier wat eikens, dankjewel hintjes. En mooi, lieve schatten. Nou, zie nou je eikens. Neem maar weer een keer wel bij mij. Of een bak vol. Wat is dit? Wat is dit? Ze toesturen. Mag me net wel? Of was mij met hem sturen? Dat kan wel. Je kan een beetje op. Ja, heel goed. Goed zo. Nou, gaan we weer om. We gaan in de jas. Een beetje, hè? Dan ben ik heel breed, mama, de golfkamer. Goed zo, met sturen. Ja, en weer recht. Heel goed. Ik ga niks. Je de bocht op. En daar ben we weer. Maar ik kan ze nog een knopje. Nou, als het goed is, gaat het vanaf deze kant automatisch, anders. Zullen we maar er rond daar in? Een beetje verder. Ongeveer tot hier. Tja, automatisch gaat het aan. Vanaf deze kant hoeven we net op een knopje te drukken. Dan kan ze erin. Maar die kant wel. Ja, die kant wel, klopt. Ja, dan nog op een knopje drukken. Zullen we Jiska kunnen horen zo? Ja. Als je ziet. Jiska! Gaat die zijn jullie ook? Of je het dus, net? Jiska! Nee, gaat horen bezig hier, jongens. Vast aan het bordje. Oh, wie is er wel? Nou, kom maar in huis. Kom maar. Wat was het? Ja? Zo. Maar is alleen achter een koekje bij voor Jiska. Was dat? Ja. Ja? Weer zo werd ze lezen, toch? Ja. Ja. Kom maar. Kom maar, Jiska. Pas maar op. Hè. Jessica, kom. Kom. Was maar steeds een koekje. Koekje. Ik denk dat er wat van mij krijgt. Koekje. Hilde het koekje. Doe maar. Nog meer mij. Toch? Je snapt het net. Haal je maar op. Oh, jongens. Nou, ik zit er weer onder. Dus dit is net een ideale trui. Ik sla even wat oors aanloeken, want dit krijgt trouwens net weer... Oh, het zit me zelfs in het hier. Boerentrien, denk ik, hè? Wat haast hem, joh? Oh, is toch lekker bonkje. En dan wil er wel mij naar boet naar, denk ik. Neem maar mij. Best bonkje. Vast? Nee. Nee, mij dat niet. Nee. Dan wil er mijn bordje. Ja, maar aan hem. Dat is best lekker op, Pieter. Ik moet maar eens even. Nee, dat wil net zo. Jou maar hoor. Zo. Jou maar hoor. Neem maar naar mijn boetjes. Nee, mijne. Jawel, let op mijn boetje. Je wil graag naar boeten, schat. Hindert niks. Het is lekker water, toch? Ik wil lekker. Strek even. Wat maar even schoenen aan. Of een nieuwe leeskes? Ja. Of een kraks. Ik slaap. Ja, nou pak maar even. En mam. Ja, kom maar in de hoes eerst dan. Dat mij wel, maar we gaan net op sokken boeten. Jong. Ik bloot net van die sokken mooi. Nou. Dan ze met mijn tafel aan en een klein maatje. En dus toen dan krijg ik even boeten. Doei. Doei. Let er door, maar doe maar op een hek. Ik heb hem jaren. Ja? Oh. Dus op een hek?
Ja. Beetje naar achteren. Ja, toppie. Hey. Nou, maar je maar een bord. Ja, jongens. Ik ga het in mijn holle hellen om hier op te roemen. Want het wordt wel weer heegtiert. Eén keer in de zaal volle tiert, dan maakt dat toch in zo'n waterscan. Maar dan check. Overal leidt wat. Nou, en die had ik een beetje een oorplan met deze kamer. Want het sliepen van zaken is nog heel net zo'n succes. En ja, zodra het er in je zaken leidt, is het goed. Wie op vakantie zei, dat is het hij bij u leidt, dan is het klaar. En op vakantie leidt natuurlijk bij Ildau. En dat ging heel best. Dus we zijn, misschien is het een idee om de beiden bielkwart te lezen. Dat zaken net 3 of 4 keer in de nacht bij u komt, maar dat ze gewoon lekker together sliepen. Dus dat leek dus wel een strak plan. Maar ik vertrouw net dat Ildau bij u bij de wenteltrap omheen op daarboven slipt. Dus dat betekent dat zaken beneden sliepen maar in dit kamertje. Maar ja, ze kunnen natuurlijk net together in dat bed. Ik net together in dat bed. Elk apart zo kennen, maar dan is het nog net dat gevoel als bij een lijst. Dus, als volgt gaan we dan. Alles gaan we even eruit halen en opnieuw indelen. Maar dat de grote hoofdslapen gaat voort. En ieder campingbedje roem je weer even onkant. En dan is het de bedoeling om hier een 2-persoons bedtel te zetten. In die hoeken of daar, maar we even zien hoe het dan uitkomt. En dan dat ze hier together sliepen kunnen. Dat houdt wel in dat er heel veel zooi voort maakt. Nou, ik weet gewoon, maar meer dan de helft wordt net water. En een skoftje lien hebben we al een keer alles wat de benen met broeken hakt together met de benen die in. Dat joegen we wij om benen die het wat minder hebben of ja, werd net zo vol zin met om cadeautjes te geven van bijvoorbeeld Sinterklaas of van die. Dus als alles nog compleet is en goed is, dan houden we dat mooi bij. Is iets incompleet of net meer goed, dan smieten we dat voort. En wat net ophellen wordt of wat net een plakje krijgt, dat gaat naar de kringloop. Dus dat is een beetje het doel. Maar ja, hier ga ik nog wel even werk mee. Ik begin eerst maar eens even met de verklaringskleding. Die heb ik al een beetje uitstaald. En ik denk dat ik dat eerst maar eens even op orde brengen maat. Er is wat spul dat... Nou ja, dat broeken we net zo vaak, dat kibbel naar de theaterzolder. Dus voor het goede doel, van meestal mijn lietse beurs, spul waar we net mee broeken, kunnen we beter onooien die er wel heel veel willen met haar in. En dan is het je weer opred en dan hoort het beter. Dus 2 vliegen in je klap, zeg ik dan. A few moments later. Oh jongens, ik denk echt, waar ben ik mij begonnen? Maar ja, het maakt eerst op zijn slimst, zei ze. Nou, dat is het wel. Tja, en de prinses die rent je mooi om, maar die haalt heel het spul weer om. Wat ik in de poedentrouw voort of zou dan... Nee, tje. Dat is mooi. Oh, dat is ik snap. Maar zijn doekje pakken voor die. Nou ja, weer pielen nog mooi even trouw. Ik ga die hoeken aardig leeg. Maar dit maakt nog even skiffen. Gaan we hier? Batman? Een Batman prinses. Cool? Staat die mooi? Ja. Krijg ik wat? Voor mij een foto met mij. Oh, maak ik even een foto, meidje? Oké hoor. Zo. Gek, hè? Nou, maar zullen we even verder, liefie? Nou, alles is leeg. Dat betekent dat er heel veel stof vrij kan is. Dus we zullen even lekker stofje en zoogje. Alles lekker poetsen. Ik kan er nog goed bij, hè? Dat is echt mooi spot. Er zitten mooie glitters op, hè? Ja. Ja. En gouden. En gouden. Maar je nou niet wel oorzaal, even de stoel of de boksbal. De boksbal? Ik heb wat aan, maar een keer weer wat nice. Zo, alles leeg en skin. Maar check je. Hier zit alles. Ik ga er al heel veel in zakken. En dan zit ik dit nog eens een keer goed skiften. En alles weer een beetje weer rondplaatsen. En nou had ik nog niet die kast helemaal uit pluizen. Wat nou? Dat is de school uit. Oh jee. Had ik nog niet in die kast uitpluizen. Daar zitten nog al je spultjes in. Maar ik denk dat ik dat even voor een andere keer bewaar. Dan alle spultjes even terug. Dan kan ik dan in één keer alles even op Facebook en Instagram zetten. Ja, en door. Nou jongens. Dit is het worden. Ik ben er eigenlijk best wel heel blij mee. Dit is nog wel wat zo'n hoekjes, denk van, ja. Maar nou, dit bed komt er dus echt nog uit en die. Dus ja, ik denk dat ik dan die kast aan zijn
In deze hoek gaan we dan alles toch een beetje opstellen. Maar van nu eens ben ik heel erg tevreden. Het is alweer een stuk oproemen. Hier een mooi prettige ruimte om te watchen. Dus ja, lekker. Nou ja, en nu moet ik binnenkort dus nog even een keer deze kast terug. Maar ik zei het zit meestal nog wel in goede bakjes, zeg ik. Maar de helft wordt net meer boaten, dus maak ik nog even een keer terug. Oh, hier hebben nog wat boekjes. Zaak had binnenkort boekenmerken op Squallen. Dus ik zal even zien of er nog leuke boekjes binnen die we net zo vaak meer lezen. En die ik nog even maar ik ken naar de boekenmarkt. Dus ik zit het even terug erin. Ja, en dan van jou, jongens, zit de vlog er alweer op. Ik ga het smodderen ook, want ik ga het zweten overal. Dus ik zal aan een bakje koffie zetten voor mezelf en een fotje omheen. Iel dat ook vanmiddag even net erbij. Misschien dat hij dan vannacht even lekker trosselt, dat hoop ik. Ze lijkt nog lekker op de bank te chillen. Dus ik kroep lekker bij haar op de bank. En dan zien we wel even hoe het komt. En dan is jongen wat jij erop bent. Hey mensen, ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen via het net, de chillen te downloaden op je tablet of telefoon. Want night vlog. Hey hoi!